is een heugelijke dag in Heerensdam, want daar kunnen we voor het eerst in jaren weer schaatsen op de ijsbaan. We vragen de mensen vandaag of ze het verleerd zijn en of het hier nog altijd gezellig is. En de zon schijnt, dus de dag kan niet meer stuk. Dames, kunnen jullie nog wel het schaatsen? Ja hoor. Nou, niet echt heel goed. Nee. Zijn we hard gevallen? Ja. Eén keer. Meneer, u ziet eruit alsof u graag schaatst. Ja. Ja. Heeft u het gemist al die jaren? Vreselijk. Vreselijk. Ik ga ervoor naar het buitenland. Dat meent u niet. Hoe ver dan? Oostenrijk. En bent u, hoe is het dan om nu weer in het eigen Heerensdam te kunnen schaatsen? Meteen om 10 uur beginnen hier, toen het open ging. Meteen beginnen. Okay. En weer een beetje trainen. Ja. Hoe is het om weer te schaatsen in het eigen Heerensdam? Ja, lekker. Want heel lang niet geschaatst. Wanneer is het dan voor het laatst? Twee jaar geleden. Hoe komt het toch dat die sfeer hier altijd zo bijzonder is? Ja, ik denk ook dat het de club zelf is. En de ligging. En de vrijwilligers die dat hier doen. En die echt één ideaal hebben van we moeten kunnen schaatsen voor de jeugd en zo. Ja. Dan ben ik zelf geen jeugd meer, maar ik voel me nog wel jeugd. Oké, heeft u tenslotte nog een kerstwens voor de luisteraars en de kijkers? Heel veel vrede in de wereld. Ja. Ben je nou weer lekker aan het ijshockeyen op het eigen Heerensdamse ijs? Ja. Heb je het gemist? Ja, best wel. Hebben jullie allemaal nog even een kerstwens voor de kijkers? Ja, gelukkig nieuwjaar. Nou, prettige kerstdagen. Mevrouw Eikenboom. Schaatsen zijn ijzers onder de voeten. En ik mis iets bij jou. Dat klopt, maar ik heb niet zo'n stoel. Dus dat is gewoon heel vervelend. Dus ik, ja, zonder stoel durf ik het ijs niet op. Maar ik vind schaatsen hartstikke leuk voor andere mensen, maar zelf doe ik het niet. Waarom nou niet? Nou, ik heb net met mijn dochter schaatsen gekocht. En die heeft hier allemaal vriendinnetjes, Esmee en Alice. Die kunnen zo goed schaatsen, dus ik heb liever dat die schaatsen. En dan moedig ik ze wel aan vanaf de zijlijn. Schoon sprake van faalangst dus. Zeer sterke water. Dames, waarom schaats je moeder niet? Ja, ik heb geen idee, maar ze vindt het niet leuk en ze is bang dat ze valt, denk ik. En ik zie haar ook nog niet echt op schaatsen staan eigenlijk. Was je het bijna verleerd toen je hier voor het eerst weer ging? Ik moest wel eventjes wennen, maar daarna lukte het wel, ja. Hoe komt het toch dat het hier alles zo gezellig is? Ja, Heerensdam, vertel jij het eens mee. Heerensdam natuurlijk. Heerensdam is het gezelligste dorp van Zuid-Holland. Mensen kennen elkaar en het is een heel gemoedelijk sfeertje. En de mensen doen ook altijd heel erg hun best hier. Het is een dorpje en iedereen kent elkaar dus. En het is ook een vrijwilligersactiviteit. Hè? Een activiteitenvereniging Heerensdam. Het zijn allemaal vrijwilligers. En die zorgen toch al tijden van tevoren ligt die baan er met water. En als het dan vriest, ja, het is gewoon heel gemoedelijk. En mensen gunnen het elkaar ook om dan hier met een gezellig te schaatsen zonder rotzooi. En dat moet ook zo blijven. Mevrouw, wat fijn dat u even stopt. U bent het nog niet verleerd, hè? Dat is duidelijk. Nee, zeker niet. Nee. Maar het is gewoon heerlijk. Ja, voor de kinderen heel erg leuk. Dus, ja. Schaatst u buiten als in Heerensdam, als het kan, ook wel eens? Ja, dan gaan we naar Dordrecht, naar de kunstschaatsbaan. Dus dat is heel erg leuk op zondagochtend. Dus, ja. Hoe komt het nou dat hier al zo gezellig is? Ja, de mensen zijn lekker bezig en zo. Hè. Dat is natuurlijk gewoon heerlijk, ja. En dan met de kinderen, ja, dat is gewoon heerlijk. Ja, dat zou eigenlijk veel vaker moeten zijn. Okay. Hebben jullie nog een kerstwens tenslotte? Dat iedereen gezond mag blijven. Jij kan hartstikke goed schaatsen, hè? Van wie heb je dat geleerd? Van school. Op school. Hé, jij bent je schaatsen vergeten, hè? Ga je nog wel schaatsen? Ja. Hey, heb je al een rondje geschaatst? Ja. En ook gesleed. U ziet eruit als een heel professioneel schaatser. Nou, dat is maar bedrog hoor. Ja, dat is bedrog. Ja? Ja. Kunt u het nog wel of bent u verleerd? Nee, dat verleer je niet meer. Dat zit erin en dat gaat er nooit meer uit, geloof ik. Nee? Ja, nee. Dat gaat goed. Als er nou weer eens ijs ligt, dan gaat het hart sneller kloppen bij u? Ja, kijk zo eventjes. Het is lang geleden dat je zo op de ijsbaan hebt kunnen schaatsen natuurlijk. En een beetje je baantjes trekken, tuurlijk. Dat is altijd wel leuk om weer een keertje mee te maken. Want zo vaak gebeurt dat niet meer. Hoe komt het toch dat die sfeer hier altijd zo lekker is? Ja, dus de mensen kijken er toch allemaal naar uit. Het is altijd een beetje het blijft trekken natuurlijk. Het baantje van Heerensdam, dat is altijd al goed bezocht geweest. Dus en dat is nog steeds zo. Dus. Even tenslotte een kerstwens voor de kijkers. Kerstwens? Nou, een hoop sneeuw en een hoop ijs. En veel geluk en gezondheid. Schaatsen jullie vaak? Jullie zijn zo goed. Ja, nou, ik niet heel vaak. Nee? Nee. Waar schaats je dan als je gaat? In Dordrecht ga ik.
Maar dit is ook de tweede keer hier. Ik ook in Dordrecht. Sorry? Ik ook in Dordrecht. Ben je iedereen oproepen om ook te komen schaatsen? Ja, eigenlijk wel. Maar er zijn ja, heel veel mensen uit Zwijndrecht die gaan ook misschien komen. Overlopers? Ja, een beetje. En kan je het nog eigenlijk? Ik kan het niet meer, maar het is wel heel gezellig. En waar gaat het naar om, de gezelligheid? Gezelligheid, ja. Heb je nog een kerstwens voor de kijkers? Nou, niet echt heel erg. Gewoon prettige kerstdagen. Wat kan je nou het allerbeste met de schaats? Heel hard gaan. Bent u het al verleerd? Nou, het valt me eigenlijk hartstikke mee, moet ik zeggen. Ja, deze schaatsen, ik zeg het net tegen een goede vriend van me, zijn 26 jaar oud. Ongelooflijk, hè? Ja. Moet kijken, wat een kwaliteit. Ja, was een rip in mijn lijf toen. Ik heb er hard voor gewerkt. Ja. Maar je ziet het, hè? Kwaliteit verloochent zich niet. Nee. Maar dan krijg je toch de indruk dat het meer door die schaats komt dan door uw schaatskwaliteiten? Dat weet ik niet. Ik ga zo nog eventjes een rondje maken en dan mag u het zelf beoordelen. Ja? Dus kunnen we een pirouetje verwachten of wat moeten we aan denken? Een pirouetje misschien, maar ik weet niet wat de gevolgen dan zijn, hè? Kan jullie vader goed schaatsen? Ja. Ja. Maar jullie kunnen het beter, denk ik. Ja. Oh, ho, ho, ho. Ik wens jullie een hele fijne kerst en een gelukkig nieuwjaar.